Hier rennen allemaal kijken nu zien en ja, kun maar om je heen. Ik sta er wel baan voor de camera. Ja, dat ben gewoon goede trekkers. Ja. We hadden zelf ook op een player. Dus ja, dat werkt gewoon goed. We hebben zelf dan 100 melk, een beetje minder, maar daar rijden wij dus wel mee. Ja, de gratis sponsoringen dat mooi. Nou, ik ga vroeger altijd zijn dat ik eigenlijk gewoon eigen bedrijf houden. En als net boeren zijn, dat valt op zich net mooi. Ja, ik vind trekkenwerk wel altijd wel mooi. Dus, maakt mij niet vol uit. Ik kan er echt wat bij zitten, maar ja, ik vind het wel mooi. Het werk hier met beesten en zo, dat vind ik wel heel mooi. En ja, de combinatie van alles eigenlijk. Snel dan even tussen de beesten en dan in de sim weer wat op het trekker aan de gang. En ja, dat vind ik wel heel mooi. Ik heb zelf wel in al tijden niet vullen en zo, daar ben je zelf baas in. Die scanner die heb ik vanmorgen uitgereden, daar achter de hoes. Hoe dat lang man. En nou, dit is even de liedje kelhakjes, de scannen. De scannen! Dan helpt de keeper er even achter mij. Dat hebben we aan in een hoekje bijslepen. Het zit er wel technisch uit, Guido. Ja, Nou, komt heel krek. Oh, dit is dus een hydrauliek slaan. Ik weet niet, wil het nou? Kom je af te verkeren hier? Nee, deze is van helemaal eens op, hè? Maar Guido, dit is wel een John Deere, hè? Hey. Ja, Je begint in hardhudden van te slaan. ja, ongelooflijk. Dat gaat woest. Wat voor John Deere is het nou? Wat is het van? Dit is een 61 senior. Dat zit erop. Ja, Dat kan je er niet meer zien. ik denk of jou is al in de redden. Mag je nog zitten, heren? Dit liedje stront, heren? Ik kan een amper in je zitten, man. Dit is... Dat is de bedoeling dat normaal ik alleen nog op paard ben. Dit is wel knussen. Ja, dat is. Oh! Ik zal in een hoekje buiten slepen en dan weer de bedoeling dat Johan ik een stukje in. Oh ja? Jazeker. Zo'n 80 pk heb je. Ja. Ja, meer is het. Wat is dit al? Ja, dit is. Ja, meer is het. Oh ja? Hoe mooi dat kan wezen, hè? Want jongens van 6 zitten hier rekken en dan mag ik het toch zeker wel kennen zo stijl, hè? Zeker, maar dat kan. Nou, dit is de gas. Dit Dit is de rem. Dat is de rem. Dus ja, joh. Nou, dat je wat sneller wil, dan kun je maar die met de overhand. Shiften? Ja. Je gewoon vooruit drukken. Oh, zo. Graaiden slepen. Nou ja, dit zijn mallebulten. Ik ben boeren net zo wie mooi, want die mannen die maken deel scherren steken. Scherren. Ja, dat viel best mogelijk. Dan ben je er maar even aan, hoor. Zo. Nou, hier de kelm, die zit hier ongeveer tot, wat zal het zijn, 6 tot 8 maanden denk ik, leeft iets zit ze hier. En als ze 4 weken oud zijn, dan komen ze hier in dat hak. Nou, en dan kunnen ze hier krijgen kunst maken. Oeh, hier mooi het wetter. Nou, dan zit er bijvoorbeeld hoeveel wat ze opnamen. Oh, het zien je hier dan, en dan zit ik hier in de maatschap, in de bedoeling. Nou, dan ga je er wel weer doornemen. Dit is de laatste hier. Dus We kunnen bij de 7 naar 12 maanden. ja, 12 maanden eerder. Dus waar man de kleur? Ja, een beetje mais het al. Dus, En dan? ja, misschien een vervolgopleiding of thuisondergang. Wat mooi waar is, is wel eens lastig om kwal te zetten, maar nou, vol met de theorie
volle meer over, je gaat vol je erop in. Als je thuis doe je gewoon aan het werk wat en dan, daar leer ik wel van. Als je aan het werk bent, dan maak je fouten en dan leer ik wel. Maar ja, straks op school ga je er vol je erop in, ja. Ik luister hier. Er moet nog wel wat denk ik gebeuren. Maar het moet helemaal niet. Hè? Ja, nou ja, 60 pagina's achter de computer typen, dat wordt misschien nog wel spannend. Maar de proef, ik denk dat het wel goed komt. Oh ja, het lijft zeker op de trekker. Ja? En dan wat het dan? Ja, maar ik kan niet voor een jaar hier mee in of zo. Ja, in december. Wil je wat leren dan? Nee. Nee? Nee, is er net zo uit van? Nee. Wat dan? Wat zit er iets in dan? Nou, ik ben even boeken en dan krijg je het bureau zit in de boeken. Nou jongens. Nou, dankjewel. 10 slagen mag ik zeggen. Wat man? Hey. Is mooi wat. Applaus kwaad, hoe zei je?